ja, Baranasa Jou, de Baka Culturo TV speciaal voor jou. Hier Rotterdam natuurlijk. Afrikaanderplein, leuke plein, markt. En natuurlijk hier dichtbij, waar je veel winkels hebt. Veel winkels waar je een dagje uit van kan maken. Vandaag gaan we lekker weer met de mensen praten. Surinamers vooral. Maar ieder is van harte welkom. Hier aan de Pretoria natuurlijk, ook waar je grote maten hebt voor heren en alle kleding. En dat is allemaal fijn. Goed, we gaan lopen, we gaan kijken met wie we kunnen praten. Iedereen welkom, blijft hij afgestemd op Culturo TV, speciaal voor jou. En we gaan kijken, ja, gezellige mensen. Verkiezingen komen eraan. We gaan kijken wat hebben de mensen te melden. En hoe gaat het natuurlijk in Suriname. Goed, we zijn er weer en we kijken wat de mensen vooral doen vandaag. Ja, mensen, goeiedag, welkom. En wie zien we hier? En het is altijd fijn als we bekende mensen zien. Dag meneer, wat is uw naam? Mijn naam is Abu Talib. Ja, wie kent hem niet? Hoe gaat het met u? Ja, mijn moeder kent mij nog en dat is heel belangrijk. Ja, Zeer belangrijk, want als ze u niet meer kennen, is het een probleem. nee, dat gaat goed met mij hoor. Ja. Dat is belangrijk, heel leuk. We zijn hier vandaag op de markt. Wat doet u vandaag hier? Ik ben hier om als eerste keer nadat ik afgetreden ben als burgemeester, een keer als partijpoliticus campagne te voeren voor Partij van de Arbeid GroenLinks. GroenLinks Partij van de Arbeid voor de verkiezingen van 18 maart. De verkiezingen komen eraan. Wat gaat u voor de mensen weer doen hier in Rotterdam? Nou ja, de partij, hè. Ik ben inmiddels niet meer actief als burgemeester, maar waar het om gaat is om te beginnen, iedereen telt mee. De verbinding tussen mensen. En daar is ongelooflijk veel schade aangericht afgelopen jaren door mensen uit elkaar te drijven. Om te zeggen, van, weet je wat jouw probleem is? Die ander bestaat. Als die ander niet zou bestaan, had jij het veel beter. Nou, dat soort onzin dus. Hè. Dus de verbindingen die herstellen tussen mensen is denk ik heel belangrijk. Het lijkt heel soft, maar daar ligt wel de kracht van de samenleving in. En dan komen er natuurlijk onderwerpen als waarom slapen mensen op straat? Dat is een politieke keuze. Afgelopen 4 jaar had men ook kunnen zeggen, niemand slaapt op straat, dat gaan we regelen. Dus voor zo'n rijke stad met zo'n rijke haven is het toch ondenkbaar dat de mensen buiten slapen. Moet je niet willen. En al die mensen die ook nu nog geen huis hebben, dat zijn allemaal politieke keuzes. Ja. Men heeft bijvoorbeeld de bouwgrond duur gemaakt, waardoor sociale corporaties meer moeten betalen om te kunnen bouwen. Dat is een politieke keuze. Ja. Nou, ik denk dat GroenLinks Partij van de Arbeid een andere keuze wil maken de komende 4 jaar. Gelukkig, want sinds jaar en dag hebben we problemen hier. En wat u nu benoemt, het is niet nieuw. Volgens mij bestaat het al heel lang. En u wil dat doorzetten dat het weggaat. Nou ja, onze politieke beweging wil daar een einde aan maken. Ja, het gaat natuurlijk allemaal niet in 1 keer. Maar in ieder geval het idee wat wij hebben is verbinding herstellen tussen mensen. Iedereen is belangrijk, iedereen doet mee. Kijk naar de slogan van Leefbaar Rotterdam. Daar staat op, heeft u dat gezien of niet? Rotterdammers eerst. Als u de slogan leest... Heeft u het gevoel dat u erbij hoort dan als u de slogan leest? Ik heb niet het gevoel dat ik erbij hoor. Ja, ze zeggen ja, alle Rotterdammers, maar ondertussen. Het gevoel, het sentiment wat eronder ligt is toch eigenlijk andere mensen zijn anders dan anderen. En dat stoort mij. Ik begrijp u, want ik heb het ook gezien. Maar even een vraag, want ik kom uit Suriname. En sinds... Ik ben er geweest. Ja, dank je. Het is een vijand daar. Wie is dat? De mug. Inderdaad. Ja, die grote mug is een grote vijand van mij. Ja. Ja, sinds jaar en dag weten we, veel Surinamers, ook ik, toen ik naar Nederland kwam, werd altijd gezegd, je moet op de Partij van de Arbeid stemmen. Partij van de Arbeid. Bijna elke Surinamer stemde toen op Partij van de Arbeid. En velen gaan nu elders, want met de toeslagenaffaire zijn er problemen geweest. Ja. En ze zeiden, ja, Partij van de Arbeid was echt niet op. De toeslagenaffaire hebben wij niet veroorzaakt. Nee. U moest voor ons opkomen. Ik wil een vraag stellen. Ja. Bent u trots op Rotterdam? Ik ben trots op Rotterdam, alleen zeg ik, parkeerbeleid hier. Heel even. U bent trots op Rotterdam. Ja. Er is in deze stad, sinds de oorlog, is er geen steen waar niet de handen van sociaaldemocraten aan hebben gezeten. De prachtige brug, het station, de markthal, de ontwikkeling hier op Zuid. Er zijn tientallen miljoenen geïnvesteerd hier ook op Rotterdam-Zuid voor sport, voor kinderen en zo nog meer. Al die ontwikkelingen zijn mede tot stand gekomen door de Partij van de Arbeid en ook de laatste jaren ook door GroenLinks. Al die handjes hebben eraan gezeten. En nu ga je met je rug naar de Partij van de Arbeid staan. Ik vind dat niet eerlijk. We hebben deze stad tot een prachtstad gemaakt gedurende bijna 50 jaar. Geven we ze nog een nieuwe kans. Mooi, heel mooi gesproken.
Ik heb één vraag nog voordat ik ga, want ik moet even een vraag stellen. Voor de Surinamers moet ik een vraag stellen. Toen we hier kwamen naar Nederland, velen, na 75, dan hadden we het goed, wat beter. Laat me het zo zeggen. We konden overal naar onze plekken om te dansen, feesten, noem maar op. We houden van feesten, we houden van lekker eten, feesten. Maar we werken ook hard aan de stad. Maar nu hebben we niks. Alles in uw tijd, burgemeester, zijn er heel veel zijn weggegaan, weggevlucht. Ik weet niet wat het probleem is. Nee, kijk, iedereen denkt dat het nu slechter is dan in de jaren 60, jaren 70. Dat is namelijk niet waar. We hebben op dit moment te besteden per individu gemiddeld in Nederland zo'n €60.000 per individu. Dat was in de jaren 70, toen die grote Surinaamse groepering naar Nederland kwam in 1975, onafhankelijkheid van Suriname. Dat zijn maar heel weinig mensen die in die periode het goed hadden. Als je het vergelijkt met nu, wees eerlijk. Surinamers hebben nog nooit zo goed gewoond als nu. Het onderwijs voor Surinamers is nooit zo goed geweest als nu. De situatie is nu vele malen beter dan nu. Alleen sommige mensen denken, toen was geluk heel gewoon. Maar dat was een liedje, weet je nog wel? Dat is niet helemaal waar. Tot ziens. Hey, bedankt meneer en succes. Ja, Brada jou de Baka Cultuur TV speciaal voor jou hier op de markt. En op de markt is gezellig als we mensen zien, vooral Surinamers. Dag meneer, wat is uw naam? Mijn naam is Sunil en ik zie een oude bekende daar van voetbal. Dus hij Oude bekende van voetbal. Dag meneer. U bent een bekende? Ja, in Rotterdam wel. In Rotterdam. Oh, jullie hebben samen gevoetbal. Oké, leuk dat u erbij komt. voetballen, hij probeerde hoor. U hoort het. Waar speelde je? PW Playbal. DCL Play, overal, weet je, toernooien, zomertoernooien, gingen we samen hè, voetballen. Oké, maar goed, hoe lang bent u al in Nederland? Zo, volgens mij te lang hoor. Ik ben nu al sinds 1990. En hoe vaak gaat u naar Suriname? Boy, we hebben het net over hè. Door die ticketprijzen wordt het steeds minder. Iedereen zegt het, boy. Allemaal, hoe komt het dat het zo duur is, hè? Ja, het is wat het is. Hè. Het gaat duurder worden, hoor ik. Ja. Wat is uw naam trouwens? Sanjay, Sanjay. Het gaat duurder worden. Iedereen zegt dat. Waarom is het zo hoog? ja, dat weet ik dus ook niet, joh. Van mij mogen ze verlagen, hoor. Dat ik dan elke maand of elk jaar zeker 3 keer kan gaan. Maar ja, helaas is het niet zo, ja. Wanneer was u voor het laatst gegaan? 2 jaar geleden, 1,5 jaar, ja, december. En wat heeft u, als u gaat, moet u ook entry-free betalen. Wat vindt u daarvan? U bent in Suriname geboren? Ja, ik ben in Suriname geboren, 71, dus ja. Maar vind je het goed dat wij Surinamers die daar geboren zijn, entry-free moeten betalen? Nee, joh, ik ben met zoveel dingen niet eens, maar ja, ik kan er niks aan doen, joh. Dus ja, Maar je hebt wel een mening. ik heb zeker een mening, ja. Wat vindt u ervan? Ja, ik vind totaal niks opslaan, dus ja. Maar ja. En het beleid, u volgt wel het beleid een beetje? Een beetje, maar weet je, ik ga gewoon, ik geniet, ik ben terug. Voor die ticketprijzen, laat me het overnemen. Het hangt er vanaf, weet je. Dit is het beleid van de regering. Hoe kan je toelaten dat KLM voor jou moet beslissen wat de ticketprijzen worden? Toch? President denk nou? Simons. Grote jongen. Laat ze beleid gaan uitstippelen. Laat ze met de Nederlandse regering toch in gesprek gaan om te zeggen van jongens, dit kan niet. Die vetorecht wat KLM daar uitvoert. Hè? En SLM loopt achter de kont van KLM aan. Hoe kan je in godsnaam voor 8 uur vliegen prijzen hanteren van 2000, 3000 euro? En voor diezelfde 8 uur vliegen richting Amerika is het 600, 700. Nu begrijp ik wel dat massa bepaalt. Hè? Richting Amerika heb je veel meer mensen die vliegen. Maar je moet een beleid gaan uitstippelen van tot hier niet meer maximumprijzen gaan invoeren. Weet je, KLM bepaalt voor ons hoeveel we moeten betalen richting Suriname. Dat is toch belachelijk, man. Ik vind het ook belachelijk. Maar weet je wat het gekke is? We hadden hiervoor ook een president, Santoki. Die had gezegd, jullie hoeven geen entry-free meer te betalen, geen visum meer. Het was gebeurd, maar ineens was het weer teruggekomen. Maar weet je waarom het terug is gekomen? Waarom? Omdat vanuit Nederland, heel veel zaken wordt bepaald voor Suriname. Toch? En we laten het toe. Toch? Laten we mensen roepen van ja, vlieg niet, vlieg 2 weken niet, 3 weken niet. Dan ga je dezezelfde KLM zien, die elke dag nu een vliegtuig richting Suriname stuurt, wat er gaat gebeuren. Ze vliegen elke dag nu naar Suriname. Waarom? Omdat mensen wij zo gek zijn om die 2000, 3000 te gaan betalen. Toch? Oké, voor mensen die daar moeten zijn, hè, vanwege sterfgeval, ziekte en dergelijke, oké, dat begrijp ik wel. Maar jongen, je gaat 2000 neertellen voor een normale ticket. En het eten is 3 maal niks. Vooral als je met KLM vliegt. Suriname, SLM is het nog een beetje te happen. Maar KLM, jongen, beleid. Maar er moet beleid zijn. Uno Suriname, we hebben bar zo many. Maar puntje bij paaltje, toch? Zijn we geen één eenheid, jongen. We vormen niet een eenheid richting bepaalde zaken. KLM wil nu die fee voor die reisbureaus willen ze gaan weghalen.
De reisbureaus in Suriname hebben van oorsprong af hebben ze een fee, krijgen ze een fee. Dat willen ze nu gaan weghalen. Dat moet de rechter bepalen. Oh, Ja, een Waar rechtszaak. rechter? Een rechtszaak ga je aanspannen voor die kleine mensen die wat geld verdienen. Jongen, come on man. Come on. Maar als jij gaat vliegen naar Suriname, hoe vaak gaat u naar Suriname? Ja, kijk, ik moet voor mijn werk vliegen. Dus ik ga minimaal per jaar 6 keer. 6 keer per jaar. 6 keer per jaar. En dan vlieg je met SLM. Ja, SLM. Ik vlieg met SLM. Voor een aantal redenen natuurlijk. Ja. Eerste reden is meestal goedkoper dan KLM. Tweede reden is, je bent wat flexibeler, weet je. Je kan je tickets aanpassen, want soms moet ik voor mijn werk langer blijven. Dan kan je wat aanpassingen laten uitvoeren. Derde is met name iets aan gevoel hè, wat je hebt. Bij KLM heb je dat niet. Het eten van KLM is gebaseerd op Europees eten. Hé, bradas, 9 uur gaan vliegen, dan go couscous of nog een de aan de meiden. U gaat 6... Piep, piep, piep. We gaan even... U gaat gewoon vaak in Suriname. Wat merkt u daar? Hoe gaat het daar? U gaat 6 keer per jaar. Dan ziet u mooie dingen dan of minder mooie dingen. Maar wat bedoel je? Op het gebied van beleid, op het gebied van ontwikkeling? Beleid, de straten. Hoe gaat het nu? U heeft Santoki meegemaakt, heeft Simons meegemaakt. Hoe gaat het? Kijk, het probleem, als je het aan mij vraagt, wat van Suriname, is die kleinschaligheid. Ons kent ons. Jij komt ook uit Suriname. Als ik een bepaalde positie heb daar en je kent mensen, dan kunnen wij Surinamers moeilijk nee zeggen. Toch? Waarvoor ga je kiezen? Ga je kiezen om een beleid neer te zetten? Of ga je kiezen om toch je mensen die je kent een beetje te faciliteren? En je ziet welke regering daar ook komt, welke mensen daar ook komen. Het is en blijft van, besluiten worden niet genomen, besluiten worden niet doorgedrukt in het belang van het land. Hè. Ze zijn bang. Toch? Simons had zoveel geroepen toen Santoki, en ik ben niet dinges, hè. Ik ben apolitiek. Maar ze roepen veel totdat ze daar op de plek komt. Toch? Ik heb ministers gekend die nog geen ministers waren, die zoveel gingen roepen, totdat ze minister werden. Dat de man voor tapoe. Want ze zouden dit doen, ze zouden dat doen, totdat ze daar zitten. En dan de man omang. Allemaal ik oké, we moeten ja regering ting, want ze zitten er pas, we moeten dat eens doen. Want nepotisme willen we niet hebben. Dat is weggestemd. En nu zeggen we oké, laten we kijken wat deze president gaat doen. Nee, kijk, weet je, het valt en staat met mensen die je benoemt. Deze president zou RVC-leden, toch op basis van wat ze kunnen, wat ze in hun maart hebben, zouden ze benoemen. Wat hebben ze gedaan? Uiteindelijk is het het friends and family beleid. Ik had ook voor RVC-posten. Ik ben zelf actuaris van beroep. Toch? Ik heb verzekeringswiskunde gedaan. Weet je, gestudeerd, alles. Je hebt de papieren. Maar je kent de mensen niet. Dan denk je dat ze mij gaan benoemen om ergens, bijvoorbeeld bij een verzekeringsmaatschappij, te gaan bepalen wat er gebeurt. Nee, het zijn mensen die tijdens verkiezingen de vlaggen hebben opgehangen of die mensen hebben gefaciliteerd. Die worden benoemd, die worden gesetteld. Dan ga je beleid bepalen op basis daarvan? Maar kennen ze u? Hoe moeten ze u kennen? Dus dat die kennen ze? Ja, kennen ze die mensen die geen verstand hebben. Kijk maar naar SLM. Ze hebben toch nu weer opnieuw begonnen, zijn ze? Wie hebben ze benoemd? Welke RVC-leden hebben kennis van zaken, van reizen? Nou, waarom de man? Maar eerst zijn ze de man, doet de man vliegen Duitsland. Go takanga Lufthansa. Lufthansa gaat nu vliegen. Maar op basis waarvan? Hebben ze gekeken naar hoeveel er gebruikt wordt aan kerosine, wat het gaat kosten? Maar je ziet, de man weer probeert, vorige keer de man weet ik wel maar uit Holland, Haan. Dat man, we maar bij hoop dat man het bezitting komt. Ja, nee, maar luister nou. Van Haan komt erop. Kijkt er iemand daarnaar? Wie bepaalt of Haan daar komt? Kijk, ik kan alleen maar oude bekenden tegen. Maar, zie het? Ja, maar wie heeft bepaald uiteindelijk dat Haan daar is gekomen? Ano de man? Nou, oké, Amandat, Sabamang, Amandat, zou kan zitten aan Haan. Ja. Ons kent ons. Dus even mij aan je boom. Was in een schoro in een papier. Kom maar. Ja. Want je nam je kabel toch? Ja, maar opeens, allemaal long weg. Je zit me toch? Ineens was hij weg. En weet je wat er is? En als het naar voren komt dat er gesjoemeld is, wat gebeurt er? Wordt het onderzocht? Hier in Nederland, brada, if je doet aan niet. Look, NOS, ego onderzoek. Sembla, Aladema, ego onderzoek. Kijk maar. Onderzoeksjournalisten. Kijk maar recent wat er is gebeurd. Die dame die was benoemd als staatssecretaris. Als Mabel taping CV. Wat is er gebeurd?
als maar tak, mino demoro, sanang. Dat men onderzoek, dat men van wat in de doofpot gezet. Maar nu hebben we gehoord, Arastes vorm voor Sanang Tang. dat moet weg. Dat moet weg. Want we zijn Surinamers. We zijn Surinamers allemaal. Maar Arastes vorm voor de Sanama moest gwe. Dat is zeer belangrijk, want zolang als aan dat net gwe, je blijft jij of... Iedereen roept dat het weg moet gaan, maar wat doen we eraan? Oké, wat kunnen we eraan doen? Wat kunnen we eraan doen? Ik denk dat je moet starten met een beleid waarbij je zegt van, jongens luister, het belang van Suriname moet voorop staan. Saranang may bari, mi lop saranang. De saranang man lop saranang. Weet je wat het is? Corruptie is een heel ding. Corruptie in een wasani is een pora kondre. Politiek gebied, hè? Vooral bijna. Ingeburgerd. Weet je wat ik ook keek laatst? Mijn lees wasani, de PG verdient 1,4 miljoen per maand. SRD. Hey, Nee, maar dat, terwijl onderwijzers en zo, dus maar dat de rokotranga. wie kijkt naar onderwijzers? Wie kijkt... Wat zijn die pilaren, hè? De man. We roepen dat, maar wordt er beleid gemaakt om die onderwijzers tegemoet te zien, om die mensen die in de zorg werken, die voor de oude mensen zorgen, om hun tegemoet te komen. Nee, brada, dat wordt niet gedaan. Waarom moet de PG... kijk, als het verdient, verdient ze het hoor. Ik woon niet daar, ik weet het niet. Misschien is het... Ja, omdat ze PG is, moet ze 1,4 verdienen, ik weet het niet. Maar is het nodig, 1,4? Nee, ik weet niet wat ze allemaal doet dat ze 1,4 moet verdienen. Maar het is niet alleen de PG. Je moet het eigenlijk in een perspectief gaan plaatsen. Je moet kijken naar die ministers. Zogenaamd hebben ministers protocol. Dan moeten ze met 2 volgauto's of 3 volgauto's. De man gewoon pressie. Veiligheid, Suriname staat in... Sana hier is de minister. Piep. Hier is de minister-president stapt op de fiets en hij rijdt weg. Sana man, dat de man trouw minister. Dat de man moest... Luister nou. Maar al die benoemingen, allemaal ministers die nog geen ministers waren, roepen zoveel totdat ze minister worden, dat de man vergeet die. Hoe zou het? Rutte, dit op een fiets. Fiets! Dan eet je appel nog erbij. Omdat het belang van het land voorop staat. Weet je? Suriname belastingen zouden ze aanpakken. Wat hebben ze gedaan? Totdat... Belasting ook toch? Autobelasting, ik weet niet hoe lang dat heeft geleden. Ja, Maar nou, dat de man pakken BTW aan de man. Nee, maar kijk, luister, laten we even kort samenvatten, want jullie staan ook al zo lang. Wat moet veranderen in Suriname? De Surinamer moet gaan veranderen. Als de Surinamer niet verandert, en dan bedoel ik corruptie, want zo zijn wij. Mina was er aan, man. Ik ben... 6 keer per jaar naar Suriname, dan ben je Surinamer. Maar dan dan voel je je verplicht om die man iets te geven. Dat moest bouwen, want daarmee hou je die corruptie in de hand. Goed gesproken, mensen, u heeft het gehoord. Corruptie moet verdwijnen. En als een beleid dat moet moppen. Racisme-beleid moet moppen. Want zolang er racisme-beleid deed, toch zijn er no kan go vooruit, nooit. Want autak ablakamang of akuli, is dat toch? Maar nou, we hebben afgesproken met elkaar. We zeggen geen coolie meer, we zeggen geen blakkama meer. Het is Suriname, dat is afgesproken met elkaar. Toen Santoki aan de macht was, zag je een weerklank. Hè? Commissies, 3/4 of 90% Hindustanen. Nu is Simons aan de macht, 95%. Dat is niet het is niet een weergave van die Surinamers. Je moet Surinamers benoemen. Je moet een mix benoemen. Politieke partijen, dan moeten we kijken. Jij bent goed daarin, je moest doen. Dat heb je gezegd. Simons persoonlijk, nou maar echt. Echt waar? Maar de man denk je voor Santoki toe. Nou, not true. Omdat de man dat jong. Maar goed, jouw mening? Look at beleid no. Toch? Tussen Blakaman en Hindustani, nanga luka beleid toen. Dat je ziet dat we awa PV bij awa mix vorm, nanga sani, zeg maar, a regering als don't know, awa eenzijdig vorm. Oké. afronden? Ja, want het is leuk geweest. We gaan ook verder. Ik ben blij met jullie. Jullie mogen mensen groeten in Suriname. Wie wil je groeten? Ik wil iedereen die me kent in Suriname groeten. Ook mensen die me eigenlijk niet zien als vrienden. We zijn vrienden, jongens. We zijn Surinamers. Laten we proberen het belang van het land voorop te stellen. Weet je? Heel mooi gesproken. Ja, dankjewel. En heb je nog mensen te groeten? Nee, ik sluit me aan bij hem, joh. Ja, jij? Wie groet je? Ik groet iedereen die mij in Suriname kent. Oké, mensen, u zegt het weer gezellig hier op de markt. We groeten heren. Bedankt voor het praten, gezellig. En u heeft het gehoord, mensen. Ja, dankjewel. Oké.
Ja, mensen, nog steeds hier op de markt Afrikanderplein, Pretorialaan. Gezellig hier, we zien een heleboel mensen. Ook vandaag weer zien we meneer. Dag meneer, hoe gaat het met u? Goed, gaat goed hoor. Ja, wat is uw naam? Shang, Hey, Shang Faigo. het gaat goed. Goed zo, het gaat goed. Het is niet koud vandaag, het is lekker marktdag. Lekker weer. En wat brengt de dag vandaag? Ja, koken. Koken, wat gaat die koken? Savensoep. Oh, cassavasoep, ja. Hoe kom ik kon dadelijk aan jou? Ja. Ja, je ziet het hier, zien we heel veel bekende mensen. U bent vandaag hier, cassavasoep wordt het vandaag. Ja, savensoep ga ik koken vandaag. Heerlijk, met wat zout, met die kip, alasani. Kip, zoutvlees, varkensstaart. Nou, furoso. Ja, tuurlijk wel. Geweldig. En vandaag marktdag, we gaan lekker eten straks. Maar straks binnenkort verkiezingen hier in Nederland weer, gemeenteverkiezingen. Gaat u stemmen? Deki ukrabasi ano sheng Masa pemba ano sheng Begadoti ano sheng Natambum fui ala. Ja, ga wel stemmen. En mag ik vragen op wie? P van de A, GroenLinks. P van de A, GroenLinks, mensen, je hoort het. Net heb ik ken die Abu Talib nog? De burgemeester van Rotterdam vorige? Nee, Burgemeester van Rotterdam, van Abu Talib. ja, die Hebben we net gesproken, hij loopt hier rond op de markt. weet ik. Hij loopt altijd hier rond. Oké, gezellig. Wat moet er veranderen hier in de buurt? Ah, haast niets veel joh. Ik vind het goed zo. Het is altijd hetzelfde. Als ik iets zou willen veranderen, is het parkerenbeleid, het is zo duur, alles. Het is hier een chaos een beetje, vind ik, met parkeren. Maar niet hier alleen. Moet je kijken in de stad hoe duur het is. Moet je kijken in Amsterdam hoe duur het is. Dus. Ik ben net gekomen met de auto, ik heb veel rondjes moeten rijden, stoppen, tuteren, boem, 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 boem. Er gebeurt heel veel. Nee, maar hier kan je ook parkeren, geloof ik, 20 of 25 cent een half uurtje. Kan je ook hier parkeren. Het parkeerbeleid is niet goed, want zelf in het bos moet je betalen tegenwoordig. Als je naar Kranse bos gaat, hè, om te lopen, wandelen, zelf dat in naar Boesboesie moet je betalen. Ja, maar kijk in andere steden. In het centrum mag je ook niet met je auto gaan. Dus. Maar goed, oké. Suriname, volg je het een beetje? Ja, een beetje wel, een beetje wel. En als je zo een beetje kijkt, Die mensen zijn ook geïnstalleerd hè, in het buitenland. Hè. Dus zij pas geïnstalleerd dus. oké, heeft u nog iets spannends meegemaakt? Is er nog iets wat u wil zeggen? Hey, verleden heb ik dat meegemaakt op de kade? Of dit heeft u gezien? Heeft u iets gelezen over de wereld, Trump, dit, dat? Wat is spannend wat u heeft gezien? Ja, omdat die prijzen te hoog zijn. Olieprijzen zijn omhoog gegaan. Dus ja, Oorlog, hè? ja, moet gebeuren hè. Want ja, Trump. Iedereen geeft Trump de schuld. Nee joh, niet alleen Trump joh. Wat nog meer? Wie nog meer? Oorlog is al jaren aan de gang. Israël. Moet je kijken. Is al jaren aan de gang. Dus het is niet van nou. Maar die prijzen waren niet zo hoog, maar nu maar bombardeer Iran. Ja, omdat die schepen niet kunnen komen meer. Ze varen niet meer. Dat is het probleem. Dat is het probleem, maar dat komt door dat bomvadong. Ja, die mensen kijken toch uit. Die varen. Oké, goed. Heeft u nog iets verder? Niets bijzonders. Niets bijzonders. Goed, ik ga u bedanken. U mag de mensen groeten in Suriname of elders. Ja, ik groet mijn dochter uit Suriname. En mijn familieleden. Dat is alles. Oké, u groet de mensen daar, uw dochter, familie. En natuurlijk ook de mensen in Suriname of overal ter wereld. De wereld, ja. Goed, dank u wel weer en tot de volgende keer. Ja, hetzelfde hè. Abong, doei, dag. Ja, Baranasa. Rotterdam. Verkiezingen komen eraan in Nederland. En we zijn hier en dan zometeen hebben we een gesprek met Ruben Arnhem. Hier in Afrikanderwijk. En dan gaan we praten. We gaan praten over het een en ander wat zich afspeelt hier in Rotterdam. Wat vinden de mensen? En misschien heeft hij een antwoord op de vragen die we voor hem hebben. Er is zoveel wat er gebeurt in Rotterdam. Net hebben we de burgemeester nog gesproken, de oud-burgemeester van Rotterdam. Er is veel gebeurd voor de Surinamers zeggen steeds van, joh, we hebben niks meer. Vroeger hadden we nog een plek om te gaan chillen, dansen, noem maar op. Lekker eten, drinken naast het werken, wat we allemaal doen. Maar wat gaat Ruben voor ons doen? Ruben is van de VVD. En dan gaan we even een kort gesprekje
met hem hebben over het een en ander. Maar gelukkig is er mooi weer op komst. Hè? En dat maakt het weer een beetje goed. Leuk. Aboe. Ja, Baradanga Sajau, de Baka Cultuur TV speciaal voor jou hier, Afrikanderwijk. En natuurlijk zijn we blij als we met de mensen hier praten. En niet een zomaar iemand, hè. Ik kan me laten vertellen, de burgemeester hier in de Afrikanderwijk. Dag meneer, wat is uw naam? Goedendag, Ruben Arnhem. Ja, zo noemen ze me inderdaad. Nee, ik doe mijn best. Hè. Ik zit hier voor de VVD in de wijkraad. Ik zat hiervoor in de deelgemeentes. En ja, ik probeer van onze wijk een mooie wijk te maken. Met mooie woningen, een stukje groen, veiligheid. In een korte tijd zijn we een van de veiligste wijken van Rotterdam geworden. Durfde je vroeger niet te zeggen. Echt waar? Hier? Een van de veiligste wijken. Ik wilde meer BOA's hebben. Zij dienstveiligheid, meneer Arnhem. We brengen geen BOA's meer, want die wijk is te veilig. Maar oké, u brengt veiligheid. Wat is uw taak? Wat doet u precies? Nou, en zo'n wijkraad is eigenlijk de gemeenteraad in het klein. Hè? Dus je zit met meerdere mensen. En dan gaan we beleid bedenken van wat kan er anders, wat kan er beter. We koppelen dat naar het stadhuis toe. En dan zijn het vaak 1-2'tjes. En wij bedenken het stadhuis gaat het uitvoeren, dan hameren het af. En als het lukt, lukt het. Als het niet lukt, lukt het niet. Maar dan gaan we kijken hoe het misschien wel kan. Oké, dus jullie komen bij de mensen. Wat zijn de problemen? Waarmee kan ik jullie helpen? En dat neem je mee? Ja, bijvoorbeeld een tijdje geleden hadden we het bij een zaak aan de overkant, een horecazaak. Daar kwam iemand binnen, een beetje beschoten, dronken. En die eigenaar zei, wil je alsjeblieft weggaan? We willen geen dronken mensen hier. Nou, bleek dat die persoon gestoken was op straat. Hij had hulp nodig. En toen zei de gemeente opeens, ja, we gaan die tent sluiten, want er was iemand die verwond was in uw zaak. Dus er is geweld in uw zaak. Dat die man toevallig naar binnen kwam. Dan zei ik van, nou dan ben ik schriftelijke vragen gaan stellen. Van hoe kan dat? Als het een school was of een Albert Heijn en die man kwam daar binnen, gaan we dat ook 2 weken sluiten? Volgens mij niet. Dus die man moest gelijk krijgen, want hij heeft gewoon verlies geleden. En dan wat hebben ze hem gecompenseerd? Of hoe gaat dat? Nou ja, ze zijn gaan kijken, hij mocht eerder open en hij speelt nog een zaak, het gaat nog door. Maar ze zijn aan het kijken hoe ze die man toch kunnen compenseren. Want het is toch broodroof, die man werkt hard genoeg. Zo, je zeg maar, hè? Iemand, je hebt een zaak, je werkt hard. Iemand komt toevallig binnen, maar is geschoten op die... hè? Je hebt er niks mee te maken. En zo. Ja, dus dat soort dingen. We zijn lekker waakzaam, we kijken wat er gebeurt, wat er speelt. Dus, Dus gelukkig zijn er mensen zoals jou die opkomen voor de mensen. ja, want als je het overlaat, dan gebeurt alles, alle regelgeving en je doet niks. En daarom is het belangrijk dat mensen gaan stemmen, hè? Dat je toch een beetje die invloed kan uitoefenen. Ja, mensen moeten gaan stemmen, want als je niet stemt, hè? Als mensen niet stemmen, wat gebeurt er met hun stem? Nou, in Nederland is het zo dat het gewoon eerlijk verdeeld wordt. En het gaat niet naar de grootste partij, zoals mensen zeggen wel eens. Dus het wordt eerlijk verdeeld. Maar goed, je wilt eigenlijk jouw mensen erin hebben, hè? En daar bos ik heel lang mee in Rotterdam op Zuid, ook met de PvdA. Heel veel Surinamers stemmen standaard PvdA. Het is goed voor ze. Maar als je gaat kijken, ik zeg altijd, jarenlang heeft de PvdA Surinamers en mensen van kleur misbruikt. Want zij zeggen tegen die mensen, jullie zijn zielig, jullie doen er niet toe. Maar zij zitten wel in een witte wijk, in een villa, in een dure woning. En die zwarte mensen, die blijven onder. Toen ik zei, nee, grow up, wij hebben ook kansen. Bijvoorbeeld, ze klagen hier over sociale huurwoning. Bijvoorbeeld zeggen, er is te weinig sociaal. Wij als partij zeggen, nee, er is genoeg sociaal. We moeten ook voor het middensegment gaan bouwen. Want waarom moet iemand van kleur laag blijven in die sociale huur? Maar weet je wat ik denk? Hè? Veel Surinamers, ja, ze werken ook hard in Nederland hoor. Maar toch, toen ze naar Nederland kwamen, was geleerd PvdA, Partij van de Arbeid. Ja. En als je denkt, jij bent van de VVD, hè? Ja, dat is een nieuwe generatie zijn wij. Wij denken toch anders. Ik ken ook een Surinaamse dame, die kwam hier als zorgmedewerker, werkt keihard. Zit in een sociale huurwoning, maar ze is al doorgegroeid in salaris. Dus ze kan verder groeien. En ze heeft geen lift, ze heeft trappen. Ze is helemaal gek geworden van die woning. Maar ze kan geen andere woning vinden, omdat er geen middensegment is. De PvdA zegt, bouwen woningen voor de sociale huur. Maar daar heeft ze niks aan. Want wij Surinamers groeien ook. We zitten niet stil. We kennen zoveel mensen die groeien en een koopwoning willen of whatever. We willen ook groeien, we willen ook verder gaan. Maar we moeten niet tegengehouden worden. Nee, we zijn niet zielig. We zijn niet zielig. En dat vind ik mooi van bijvoorbeeld, ik heb wat Joodse vrienden bijvoorbeeld. Nou, ze hebben ook zoveel dingen meegemaakt met de familie en zo. Maar zij blijven doorstrijden. Ze zeggen niet, we zijn zielig. En vaak merk ik toch bij onze mensen, ja, onze kleur, onze achternaam. Nee, wij zijn hier, we zijn gewoon Nederlander. We doen gewoon mee. We doen alles. Ik heb nog nooit bij een school of universiteit gezien van, je mag hier niet studeren omdat je een kleur hebt. Dus grijp die kansen die er zijn. Er zijn kansen genoeg, maar je moet het gewoon pakken. Ja, zoeken wat er mogelijk is. Hè.
Hier in Rotterdam is het heel moeilijk om een parkeerplaats te vinden. En als er zijn, gigantisch duur. Zelf in het Kralense Bos. Kijk, Kralense Bos. Kralense Bos, Migado, een bos waar je eigenlijk wil gaan wandelen. Je wil lopen, een dagje uit. Behalve dat, het is lekker om te gaan lopen. Gezond, gezond, gezond. We moeten bewegen, dat is ons gezegd. Maar als je daar komt, in het bos, moet je zelf betalen. Ja, het is een beetje, dat noemen ze een autopestbeleid van de gemeente. Daar hebben we ook mee te maken hier op Zuid. En wat nu het lastige is dat, kijk, betalen is een feit. Het is vervelend, maar het moet gebeuren, want anders, we hadden hier voorheen dat het 's avonds niet betaald werd. Dan gingen mensen hier parkeren bij Rijnhaven, gingen ze in de stad feesten en de mensen van hier hadden geen parkeerplek. Dus vandaar is het betaald parkeren gekomen. Maar nu heb je dat mensen hier wonen in de wijk en betalen voor een plek, maar geen plek kunnen vinden. En dat bedoel ik, want je woont hier, of je hebt een feestje, er komen een paar gasten bij je. Nou, die mensen moeten 1000 rondjes rijden voordat ze een plek vinden. Dat is niet lekker. En wat er nu is, daar was ik dus mee bezig de afgelopen periode, daar heb ik geen steun voor gekregen, is nu heb je bijvoorbeeld dit is Afrikanenwijk, aan de overkant heb je Katendrecht. Aan de andere kant heb je Noordereiland, Wilhelmina Pier. Nou, daar zou je op zich kunnen parkeren, maar dat mag niet, want het is een andere parkeerzone. Dus ik heb gezegd, maak er één grote zone van, dan kan je ook aan de overkant parkeren als hier geen plek is en vice versa. Maar ja, het is tegengehouden. Mijn eigen wijkraad, ik had geen genoeg steun in mijn eigen wijkraad. En in het stadhuis had je D66, die is een beetje van minder auto's op straat. Dus ja, die hebben het ook niet gesteund. Maar wat heb jij wel voor elkaar gekregen? Kan je iets benoemen wat je zegt, nou dat heb ik voor elkaar gekregen hoor. Zeker. Toevallig kwam de bus net voorbij, hè, bus 77. Die rijdt gelukkig nog hier. Ze hadden plannen bij de RET om het om te laten rijden. Dat het dus niet meer verder de wijk in ging, maar gelijk richting wijk Feyenoord. Waardoor heel veel mensen uit mijn wijk overgeslagen zouden worden. Want ze zeggen, oh ja, die mensen kunnen gewoon een stuk verder lopen. Dus wij hebben gezegd, nee, die bus moet hier blijven. Dus hij is hier gebleven. Hij rijdt weliswaar een kleine omleiding, maar hij rijdt wel voor de mensen van hier. We hadden ook ietsje verderop, want we hebben heel veel gebouwd, heel veel woningen. Maar je wilt ook ontspanning hebben, groen. Dus die kinderen uit de wijk zeiden tegen mij, ja, we willen ergens spelen, maar we kunnen nergens spelen. Dus er was een gebouw van de gemeente, een tentgebouw, stond al heel lang leeg. Dus ik heb gevraagd aan de gemeente, wat gaan jullie ermee doen? Ja, we hebben geen bestemmingsplannen voor. Ik zei, oké, kunnen we het dan niet slopen? Kunnen we een speeltuin maken? Ja, dat kan misschien, maar we willen eerst Oekraïners erin plaatsen. Eerst Oekraïners, oké. Ik zei, oké, dan gaan we de deal sluiten. Jullie mogen 2 jaar Oekraïners hier plaatsen. Maar over die 2 jaar gaat het gesloopt worden. En dan komt er een speeltuin. Die kinderen wilden een natuurspeeltuin. Dus het moet een natuurspeeltuin worden. Laten we het zwart op wit zetten. En het is getekend. Geweldig, geweldig. Mensen het niet geweldig wat hij voor elkaar heeft gekregen. Dat vind ik top. Nee, weet je wat me gelijk te binnen schiet ook? Wij Surinamers, we hebben geen plek. Ik wil een dansje organiseren, een feestje. Dan hebben we geen zaal. Het is heel moeilijk. Vroeger kan je kiezen. Ik ga naar Willoughby, ik ga naar weet ik veel waar. Dan heb je een lekkere zaal om te gaan dansen. Maar nu, misschien kan je me helpen. Het heeft binnenkort een Biggiari, maar we moeten allemaal naar Vlaardingen toe. Helemaal naar Vlaanderen. Waarom? Terwijl hier in Rotterdam, hoeveel Surinamers wonen niet hier? Hoeveel mensen hier willen een feestje geven af en toe? Het moet kunnen. Waarom moet ik helemaal naar Vlaardingen? Of misschien moet ik helemaal naar Capelle aan de IJssel? Waarom moet ik zo ver gaan? Misschien kan je ons helpen? Nou ja, het is ook iets met ondernemerschap. Hè? Iemand moet het op zich nemen. Hè? Van ik zoek een ruimte. Ik zoek een ruimte. Doen. Ik wil iets doen. Als je dat wil doen. Culturo TV heeft gezegd, weet je wat, we willen het wel oppakken voor de Surinamers ook. En alle mensen, niet alleen Surinamers hoor, maar iedereen. Andere feesten toch? Ja, iedereen. Maar dat is mooi. Maar dan moet je dus gaan. Het is ook samenwerken. In Nederland is het een beetje een polder, hè? Poldermodel. Dus aan de ene kant kan je kijken, oké, ik zoek een ruimte, ik heb een ruimte. Dan ga je kijken met vergunningen, hoe zit het met vergunningen. Daar heb je ook de gemeente voor nodig. Hè? Ik had een dame hier in de straat, die wilde een nachtvergunning hebben. Want ze mocht tot 12 uur. Maar die mensen hadden soms op de vrijdag een wijntje, tot 1 uur wilden ze doorgaan. Mocht niet. Hebben we gelobbyd dat ze toch tot 1 uur open kan blijven. Geweldig. Daarvoor heb je dus die gemeente nodig. En jij zit bij de VVD. De VVD. Nou mensen, u hoort het, VVD stemt. VVD ook, want je ziet, hij doet zijn best voor ons. En ik ga met je. Nee, hoor, maar meerdere mensen. Meerdere mensen natuurlijk. Op Zuid, hè? Dus mensen kunnen op de wijkraad op Zuid stemmen. In de stad doe ik mee op nummer 28. Eigenlijk wil ik niet in de gemeenteraad, maar ik heb gezegd van, als het kan zou ik misschien wethouder willen worden. Wethouder onderwijs, want ik kom uit het onderwijs. Wat heb je gestudeerd? Onder andere leraar omgangskunde, communicatie, kunstgeschiedenis. Dus ik sta nu ook voor de klas, hè, dagelijks. Sta je in de klas, ja. Voor Weststad Kina, mbo. Dat zijn Nederlands. Geweldig, Nederland. Ja, Surinaams hoor.
Docent Nederlands mensen, je ziet het dus, ja, wil je wat weten, ja, je kan lekker met hem babbelen. Maar goed, we zijn hier, we staan bij het Broekenpaleis hier in Rotterdam. Hier heb je veel mooie winkels, Surinaamse winkels zie ik ook. Er zijn een heleboel en het wordt weer allemaal leuker. Net als, ik kom net terug uit Suriname. Ik was in december in Suriname. Maar ik mis het eten vandaar niet meer. Want ik heb hier alles. Ik heb een warung, een bara, een pom. Alles kan je krijgen hier. Alles kan je krijgen hier. Nou, fantastisch. Als ik kijk naar het verschil van vroeger en nu, nou, geweldig. Nou, we blijven bezig toch? En dat moet ook zo blijven. Lekker veel ondernemers steunen. Lekker de markt dat hier is. Hier goedkoop boodschappen zijn duur geworden. Hè? Dus. En heb je nog toekomstplannen? Dus ik bedoel, behalve wethouder worden straks. Zijn er nog dingen wat je denkt, dit moet nog veranderen of dit wil ik voor elkaar krijgen? Nou, ik hou van Zuid. Ik ben een jongetje van Zuid, hier opgegroeid. En er gebeurt heel veel op Zuid. We zijn nog lekker bezig. We werken veel samen met het Nationaal Programma Rotterdam Zuid. Dus het gaat goed met Zuid. Maar het kan nog beter gaan met Zuid. Dus daar blijf ik me wel mee bezighouden. Voor onze jongeren, voor onze ouderen. Want ja, het is een mooi gebied. Zuid is net zo groot als de stad Eindhoven. Hè. Het is een stad op zich. Dus je staat op VVD-lijst. Ja, in de wijkraad lijst nummer 8 en in de stadhuis nummer 28. Oké. En denk je, wil je op een vrouw stemmen? Sommige mensen stemmen op een vrouw. Dan heb ik ook een collega, Mirjam Wekers, nummer 17, Surinaamse dame, ook van de VVD. Nou, je ziet het mensen. Vroeger was het de Partij van de Arbeid, maar we zien de VVD komt nou ook. Ja toch, ik bedoel, we moeten niet zielig blijven zijn. We werken allemaal hard, dan willen we ook iets voor onze mensen bereiken, toch? Zo is dat helemaal. We gaan doorstoten, we willen daar komen waar we moeten zijn. En natuurlijk mag je met de mensen praten. Heb je nog dingen die je zegt, nou mensen, je hebt nu de tijd, je mag praten. Je hebt de kijkers die kijken. Ja, nou, 18 maart mogen we stemmen. Hè? Gebruik die stem, hè? Want anders gaan andere mensen iets voor jou bepalen, wat misschien heel nadelig is. Hè? Ik zou altijd denken aan die vuilnis, die afvalstoffenheffing. Daar betaal ik nu, ik woon alleen, ik betaal €7,50 per afvalzak. Wil je dat lager? Ja, dan moet je voor een rechtse partij kiezen. Wacht even, 7,50? Betaal ik voor de verwerking van mijn afvalzak. 1 zak. Ja, 1 zak per week. Als je het gaat optellen bij elkaar wat je per jaar betaalt. Maar goed, dan heb je linkse partijen die zeggen nee, het moet anders. Sommige mensen moeten kwijtschelding hebben. Werkenden moeten wel betalen. Maar dan denk ik van, hoe kan die buurvrouw die 5 kinderen heeft niks betalen? En ik betaal wel de volle pond. Dus dat soort dingen moeten eerlijk verdeeld worden. Dus je hebt het ook over je eigen portemonnee. 7,50 moet je betalen om een zak weg te gooien. Begrijp ik het goed? Ja, je betaalt per jaar je afvalstoffenheffing. En ik heb dat dan doorberekend. Want ik gooi 1 vuilniszak per week. En dat komt uit op €7,50. Oké, dus zo, oké. En dat betaal ik liever minder. Dus als je dat wil, en ook als je kijkt naar woningen, heel veel mensen zoeken woningen hè, bij ons. Ja, wil je alleen maar sociale huur, waar je vaak niet voor in aanmerking komt. Ik bedoel, ik kom uit het onderwijs, een gemiddelde docent mag het eerste jaar in een sociale huurwoning wonen. Daarna verdient hij te veel. Ja, dan heb je alsnog geen woning. Dan kan je liever bouwen voor iets wat ze langer kunnen blijven. Inderdaad, goed berekend. Goed mensen, u heeft het gehoord. Het moet eerlijk verdeeld worden. Hè, want we bouwen aan Rotterdam. Wij allemaal moeten ons schouder eronder leggen. We hand in hand, schouder aan schouder. Gaan willen we Even toch? hard werken, goed leven. U hoort het. En jullie kennen de zoon van Mr. Chic, hè, van Ben Arnhem. Dus, Ja. al die Arnhems werken hard, hè? Die ken ik, Chic, Mr. Chic. Ja, heel bekende meneer Kapper daar in Kruiskade toen de tijd. Ja, heb ik mijn haar ook daar geknipt. Ja, mijn zusje draait nog kapsalon Ilene ook op de Westkruiskade. Ook een harde werker, hè? Bekende mensen, vanaf ik in Nederland ben, hè? Mr. Chic, altijd netjes gekleed, zo ken ik hem. Ja, nee, klopt. Dus zo zijn we allemaal. Dat was je vader? Dat is mijn vader, ja. Die lekker gepensionaado nu is, geniet van zijn leven. Ja, heel veel mensen kennen hem. Oh, hier staat de zoon dus mensen. Ja, zo gaat het. Ik had hem laatst nog in Su gezien, hè? Dus in december. Dus... Bijna Suriname geweest. Ja. Dus en hoe was het? Orujari, het was heerlijk. Ik wil weer terug. Echt, het was zo fijn. Echt gewoon, ik liep elke dag door de stad. Ik sliep lekker in het centrum. Wat vond je het leukste in Suriname? Die Orujari vooral. Ik noem het een beetje Koningsdag. Maar dan daar. Overal een beetje muziekje, een dansje, een drankje. Heerlijk. En dan kom je hier terug in de kou en dan denk je, oh, was ik bijna gebleven.
Maar gelukkig, we moeten weer terug naar Nederland. En weer geld verdienen. Om het daar weer uit te geven straks. Gezellig, ja, dan komen we lekker weer naar Suriname om ook daar het uit te geven inderdaad. En ook het land daar een beetje te helpen opbouwen met dat wat we doen. Ons land, hè, zeg ik. Dus we moeten ook daaraan werken. Zeker is het ook ons land. Maar goed, zijn er nog dingen die je zou willen zeggen? Misschien heb ik iets niet gevraagd. En je zegt, nou, daar zou ik het toch wel een aandachtspunt. Dat vind ik een aandachtspunt. Nou, vooral dat we het besef hebben dat wij niet zielig zijn. Dat roep ik zo vaak, wij zijn niet zielig. We moeten trots zijn op onze mensen. Ik zie zoveel mensen op mooie posities zitten waarvan we nooit dachten van, oh, dat gaan ze bereiken. Laten we doorgaan. Laat mensen niet denken van, oh, je bent zielig met een kleur, mijn achternaam. En als je ergens geweigerd wordt omdat ze je niet willen, waarom ga je daar werken? Je bent meer waard dan die mensen. Dus zoek iets waar je wel geaccepteerd wordt, waar je wel gezien wordt en waar je talenten wel ontdekt worden. Mooi gesproken, mensen heeft het gehoord. Ga naar de stembus, stem. Als u in het hokje staat, u bepaalt. Maar luister goed en denk, blijf niet thuis, ga stemmen. Want in Rotterdam komt het wel eens voor dat vorige keer wel heel weinig mensen gaan. Mensen zijn gaan stemmen, hè? En voor je het weet betaal je €15 voor die vuilniszak in plaats van 7,50. Dus... U heeft het gehoord. En meneer Arnhem, die wil voor jullie opkomen. Hij zegt het ook, nee, waarom? Stem op mij en ik wil voor jullie aan het werk. Daarom. Daarom mensen, oké, je mag ook mensen groeten, iets van Kulturu TV. Mensen over de hele wereld, wie wil je nog groeten? Mijn tante Glenda en oom Glenn uit Suriname. Ja. Ik hoop ze graag weer te zien, het was fijn vertoeven bij ze. Mr. Chic, hè, die is nu op Curaçao, die staat overwinteren. Want het is zo koud in Holland, hè. Jaloersmakend. Inderdaad. Hij verdient het hard werken, hè. En ja, al die kijkers, hè, en de Arnhems en de mensen van Zuid, en alle kijkers, hè. Nou, heel mooi gesproken. Dankjewel dat je voor de camera bent gekomen van Kulturu TV. We wensen je enorm veel succes, hè. En dat je blijft doorgaan, doe je ding. En succes. Gratani. Grantangi, ook wij zeggen natuurlijk bedankt dat je voor de camera bent gekomen. We zijn hier aan de Pretorialaan, het grote mooie... Het Broekenpaleis.nl kan je alles ook checken. Maar Pretorialaan, dan nummer 21, dan kan je lekker mooi crossie. Dus heb je een maatje dat je zegt van hé, als ik naar de gewone winkel ga, broeken, nee, fit me man. Dus maar hier gaat het je passen. Kom gezellig en ze hebben stijl. Alles hebben ze in huis. Dus als je hier komt, ga je hem zeker vinden. Dankjewel mensen. Dit was het ook alweer Kulturu TV speciaal voor jou hier in Rotterdam. Bedankt voor het kijken. Ga naar de stembus, hè. En blijf abonneren op Kulturu TV. Kulturu.com, daar kan je ook alles lezen. Alles wat er gebeurt in de wereld, maar ook Suriname en Nederland. Dankjewel. En ik zal zeggen, tot de volgende keer. Dag, doei. Kleding moet niet mooi zijn op een hanger, maar goed voelen aan jou. Of je nu een pak zoekt voor je werk, iets casuals voor het weekend of een sportieve outfit voor elke dag. Bij het Broekenpaleis vind je meer dan broeken. Complete outfits in grote en lange maten. Met kwaliteit die gewoon lekker zit. Liever eerst rustig thuiskijken? In onze webshop vind je dezelfde keuze. Overzichtelijk, op maat en lengte. In de winkel helpen we je graag persoonlijk. Met eerlijk advies en zonder haast. Want niet jij moet de kleding passen. De kleding moet jou passen. Voel je welkom voor persoonlijk advies. De koffie staat klaar. Of shop op je gemak via hetbroekenpaleis.nl. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Zylecare is natuurlijke selfcare, geïnspireerd op de rijke kruidenkennis uit onder andere Suriname. Voor vrouwen die willen herstellen, ontspannen en in balans komen in elke fase van het vrouw zijn. Of je nu net bent bevallen,
je cyclus wilt ondersteunen of gewoon goed voor jezelf wilt zorgen. Zyla-Care is er voor jou. Onze pure kokosolie is perfect voor de tere babyhuid en de verzorging van moeders. Onze theesoorten en vaginale stoomkruiden brengen rust, reiniging en herstel. Gun het jezelf. Of geef het liefdevol cadeau aan iemand die het verdient. Zyla-Care. Pure aandacht met de kracht van de natuur. Bezoek onze website op www.zyla.care en volg ons op Instagram en Facebook. Vaderland, Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat toe onheilig staan. www.kulturu.com for the generation them.